Eerst nog even een memte. Bambi, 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 kom maar. Kom maar even. Zo, dan mogen we eens even zien. Hier is de handel. Juist wel? Nou, zo. Kom maar. 1, 2. Doe dan. Mooi nou. Mooi. Je moest net door die mee rennen. Eén keer in Kwawert, toen weer losbrutsen. En toen ging er op de buffer in de tuin zitten. In de roze strukken. En hij erachterom vanzelf en ik zie het eruit. Ik denk, och heerlijk, hij komt net bezitten. En ik eruit. Ik zei, Bambi, we beste. En daar kwam er gewoon al bij me. Ik hoop verschrikkelijk graag dat er een keer deel uit dat wij er nog binnen. Ja. Want dat wij er niet meer binnen, dat hebben we als in de benen zongen, dan moet ze hem allemaal zien. Want hij kan net bij oren misken. Daar is het een keer voor. Ja. Dat kan absoluut niet. Maar dat zie ik nog even vertellen. Ik ben hier op een hoekje. Je moest er nog uitpraten. Ja, dat komt er ik van. Helmdoorn, die zit hier vlakbij. En dat is ook een Appeldoorn erbij, dat is een architect. En daar komt hij in Wijzen, met zijn diplomatenkoffer onderheren. En die zei, de holle wat scheef, is dat een geitje? Of nee, hij wou op zijn Hagenees woorde dat even een geitje. Ik zeg, ik denk het wel, want het is geen olifant. Die weer krijgt zo stil aan het kopje zonder thee. Ik heb wel meer van die gekke uitdrukkingen, hè.